Wat ik echt heel leuk vind is samen met Rico Hop schrijven we liedjes. En we willen echt een soort liedjesmachine worden. Ook voor andere artiesten. Dus dat componeren vind ik heel leuk. En ik vind zelf het ook heel gaaf om op te treden en een gave performance te maken. Zowel met band als met gewoon tape, zeg maar, orkestband. En wat ik eigenlijk wil is met de band echt een hele gave performance kunnen neerzetten voor vrij grotere zalen. En dan een 1 uur show die van alle kanten klopt. Nou, dat lijkt me gewoon dat is mijn droom eigenlijk. Ik heb wel een paar ideetjes, maar die kan ik pas doen als ik hele grote schermen heb naast het podium. Maar nee, dat ontwikkelt zich ook. Want ik heb ook best wel veel dingen weer geleerd bij Fox Sports, waar ik nu de huiszanger ben. En dan merk ik weer andere dingetjes om het heel kort veranderingen te brengen, bijvoorbeeld in je show. Veel afwisseling. Dus dat lijkt me leuk om naast eigen liedjes ook covers te brengen. Gewoon van Doe Maar of die leuke nederpop dingen. Maar dan net met verrassingselementen of dingen die mensen niet hadden verwacht. Ik denk dat dat een heel leuke combinatie is. Nou, ik wil in de spotlight staan als ik het helemaal kan brengen. Weet je, als ik iets heb van bam, dit moet je zien. Weet je. En soms heb ik ook een beetje van ik ben eigenlijk gewoon even lekker bezig achter de schermen of zo. Maar dan is het toch belangrijk dat je iets laat zien natuurlijk. Maar dat kan ook weer van alles zijn natuurlijk. Het kan ook zijn als ik iets knotsgeks of gewoon iets simpels heb meegemaakt, weet ik veel. Dat had Wolter Kroes laatst. Had hij een fotootje geplaatst van zijn dochter. En hij dacht van dit is eigenlijk geen nieuws. Maar dat was juist wat mensen heel leuk vonden om te zien. Dus ik kan soms ook simpeler denken daarin.